Goeie. Wat ben je aan doen? Wat ik aan doen ben? Niks. Ja. We hebben zelf een paar boodskappen. Aha. Plezierige Wat, dag. wat dat man? Nou, als voor heer van Omroep Friesland, hè? Oh, dat zal me niet doen. Want Nee, dan- hoeft niet, ja, maar... Nee, maar dan gaat die camera kapot en dat wil ik niet op mijn geweten. Nee, Dan wil maar ik- valt me niet. Ja, nou, ik weet niet. Ze zeggen altijd, je ziet niet in de spiegel zitten in mijn Ja? kijken, want dan... Dan gaat het mis. En wanneer komt dit op de televisie? Ja. Wanneer? Wanneer? Ja, dat weet ik net. Oh. Het ging het van nou hoe lang uw intelligente gesprek wordt wat wij nou voeren. Dan ben je wel eens vaker mooi en op paard? Ja, waar nog? Ja? Is die wat gezellig? Ja hoor, Ja? heel gezellig. Oké. Heb je nog een plakje voor? Nou, kom op. Ik wil ze wel inruimen. Ja. Nou, het alle beste. Joep. Oké. Hoi hoi. Hoi.